Goedemiddag, van harte welkom bij het webinar Friesk in het onderwijs. Ik ben Ajette de Pre en ik mag dit webinar leiden. Ja, welke ambities hebben Rijk en provincie als het gaat om het vak Friesk in het onderwijs? Welke kansen liggen er en voor welke uitdagingen staan we? Hierover ga ik in gesprek met gedeputeerde Sietske Poepjes en met Hester Deelstra en zij is van de Onderwijsinspectie. En met u, want u kunt ook meedoen. Als u op uw rode button drukt, dan kunt u uw vragen en opmerkingen kwijt. En een aantal vragen komt straks ook in dit webinar aan bod. Bovendien wordt het webinar opgenomen, dus u kunt later nog een keer terugkijken. Ja, mevrouw Poepjes, vorige week verscheen er een heel kritisch rapport van de Raad van Europa, waarin ze eigenlijk concludeert dat het niet goed gesteld is als het gaat om het vak Fries in het onderwijs. Wat vond u daarvan? Ja, aan de ene kant baal ze daar wel van, want dat is net West-Hinneworst. Nee. Aan de andere kant zie ik altijd wat de positieve kant van zaken te zien. Het is natuurlijk wel een heel mooi argument dat wij als provincie Friesland en Frieske gemeenschap hebben. Ik naar het Riekta van let wel, Riekse oorhiet van Nederland. Friesk is een tweede Riekstaal, neem je verantwoordelijkheid daar ik in. Oftewel, jouw yield, jouw tijd en aandacht, want we hebben net over een lieds onderwerp hier. Nee, dus het was eigenlijk, hielp het u bij uw argumentatie naar het Rijk. Is dat nodig trouwens bij het Rijk? Nou, ja en nee. In die zin van, de gearworking met het Rijk gaat hartstikke goed. Aasteel, mevrouw Deelstra van de Onderwijsinspectie, daar ik het in hoor zitten. En als wij expeteren met ministers of mensen van ministeries, dat gaat goed. Daar hoeven wij net het hele verhaal te houden over het Friesk. Maar het gaat vaak wel om financiële middels. En daarvan heb je nooit genoeg natuurlijk. Nee. En uit het onderwijsveld jaren wij zelf ook. Van ja, we willen wel, maar we hebben net altijd tijd. En tijd is vaak ik yield. Onderwijsmethoden ben ik net onbenocht. Ja, en dat is wel nodig. En daardoor helpt zo'n rapport wel naar het Rijksregeerta van kom maar nog meer yield toe te brengen, want we kunnen het wel broeken hier. Ja, want Fries wordt gewoon volledig erkend, is een volledige taal. Dus daar moeten ook boten bij de vis. Waarom vindt u het eigenlijk zo belangrijk? En waarom vindt de provincie het zo belangrijk dat in het onderwijs aandacht aan Fries wordt besteed? Nou, dat heeft verschillende redenen. Het had een pedagogisch-didactische reden. En dat zei ik ook nog als net pedagoog. Dus dan wat ik heel voorzichtig lezen. Er kijken allemaal pedagogen en didactici. Dus dat is altijd wat ingewikkeld. Maar het is heel nieuwsgierig dat die meertalig uitdrukken kiest. Het is goed voor de ontwikkeling van een band. Ik ben zelf ook Friestalig opgevoed, maar ik spreek ook aardig Nederlands. En het is goed voor de flexibiliteit van die brein. En ik denk dat ze er een rieker meest van wust. Maar het is ook goed omdat het bij de identiteit van uw professie jet. En het jet bij uw cultureel erfgoed. En het is een rieke taal. Ik als just naar de literatuur en lieren of toneel dat eromheen hingen. Dus er heeft heel veel aparte redenen. En voor elke is het misschien wel wat oors om voor het Fries te gaan. Ja, nou is het natuurlijk al jarenlang een verplichting om Friesk aan te bieden op basisscholen en ook in het voortgezet onderwijs. Maar daarmee bent u nog niet tevreden. U wilt eigenlijk alle scholen op een hoger plan. In 2030 moeten alle scholen voldoen aan het zogenaamde A-profiel. En dat betekent dat kinderen leren Fries lezen, schrijven, spreken. En ik vergeet volgens mij nog iets. Maar in ieder geval op het allerhoogste niveau. Waarom is dat zo belangrijk? Nou, zodat we dan bij meer in hun craft zetten kinderen. Dat is natuurlijk een verschrikkelijk workshop, dat weet ik wel. Ja. Maar dat is dus die heel vertrouwd in het Friesk vielst. En dat bij een goed on hun rug komen. En dat is goed vanwege al die andere redenen waar ik het niet zie hoor hier. Dat de taal behouden bloot, maar daar stoot ik rommer ontwikkelst als mees. Dat is een groeimodel. En ik merk, nou ik 4 jaar taal in portefeuille heb mooi bij de provincie, dat er wel eens wat betiezing is over dat beleid van de provincie. Want er zijn mensen die denken in het onderwijs, maar ik mensen van boeten het onderwijs. Oh, het is een ontheffingsbeleid. Houd het maar teuken, dan is het tot 2030 wel goed. Of we moeten nou direct in één keer moeten we naar dat A-profiel toe. En hoe moet dat nou? En beide is gewoon net weer. Het is een groeimodel. Ja, er is nu nog een groeimodel van 10 jaar. Hè? Ja. Want we hebben het over 10 jaar, dus eigenlijk betrekkelijk snel. Ja, en dan ben ik mensen in Friesland die vinden dat het eigenlijk juist erom mag hier. Dus er ben ik mensen bij die vinden dat viersten te let. En daar beziek ik dan wat de vrede in het midden te houden, de tjerk in het midden te houden. Maar het is een groeimodel. En nee, Friesk is net een vak
dat vrijwillig is. Of je moet in de stelling werven vanzelf. Ja, er zijn een paar uitzonderingen, maar dat is eigenlijk alleen voor de stelling werven. Ja, wist. Ja. Het is een verplichting. Het is net van er even bij. Maar als ik dat als provinciebestuurder zei ik, als wij zo volle van jou vregen als onderwijzer of als schoolbestuur, dan moet ik wat zien stemmen. Want ik vind als bestuurder, je kan net iets vregen van mensen zonder daar dan de helpmails bij te lezen. En wat staat er tegenover dan? Onderwijsmethoden hield om bijvoorbeeld op een andere manier leerkrachten in te zetten. De provincie die had middels, en die ontwikkelt zich de Germans, CDN en AFOEK, om squal meer tot hun rug komen te litten. Maar lid us dus ik weten wat jou nodig gaat. Ik weet net dat wij op alles een positief antwoord aan kennen om robuust Fries te gaan. En dat ik zou vrijwezen, maar ik hier Aron Sneun, mijn tante is er bij me op bezieten. En ik vreeg dan, als tante, maar ik een beetje debatteren, hoe is mijn Fries eigenlijk op squallen? Ja. Checken, hè? Ja, wel leuk je tante ziet, maar we komen er eigenlijk nooit aan ta. En toen dacht ik, dat kan ik me heel goed vaststellen, want die squallen hebben wel wat meer onderhollen. Soms heel dol in dit coronatijdrek. Ja. Maar we komen er even net aan ta. Dat zei ik net, hoe reken je, hè? Nee, ze wil dat Fries een volwaardig vak is en er niet aan toekomen zou er niet meer aan de orde zijn. Dat is een mooi bruggetje ook naar de onderwijsinspectie, Nienke Deelstra. Hoe is het eigenlijk gesteld in Friesland met het Fries op school? Nou, wij gaan onderzoek doen, een themaonderzoek in 2018 en 2019. Dat uitblikken dat scholen nog verschillend waren binnen in hun taalprofiel. Hè? Want er is een ontheffing van de Watereilanden en de Stellingwerven. Ja. Die bieden het net aan of nauwelijks. Tot het orenuiterste, de drietalige scholen, die alle jaren al een A-profiel hebben. En A-profiel is eigenlijk het beste, hè? Dat je eigenlijk gewoon op elk niveau Fries leert. Dus dan voldoen de scholen aan alle kerndoelen. En alles wat er tussenin zit. En wat er tussenin zit, dat is het grootste deel, toch? Dat is het grootste pad. Maar er zijn wel redelijk wat drietalige scholen. Maar het grootste pad zit denk ik in het C-B-profiel. Ja, dus die hebben nog een behoorlijke weg te gaan om te voldoen aan de ambitie allemaal A-profiel te worden. Hè? En hoe vinden die gesprekken met besturen? Want jullie richten je als onderwijsinspectie de laatste jaren met name op de besturen. Zijn die allemaal blij met die aandacht voor het Fries? Nou, of ze er bliert mij binnen, dat weet ik net. Maar wij horen wel tafersjog op het Friesk. En dat doen wij toch de peteren die wij eerst in de fjouwer hier gaan bij besturen. Het fjouwer jaarlijks onderzoek naar bestuur en squallen. En dan is Friesk een van de thema's die we dan aankaarten. En dan zoeken we echt naar het bestuur, naar welke doelstelling had het bestuur omgaande het Friesk. Hoe horen ze zicht op de kwaliteit van het Friesk op de squallen en welke effecten had dat? Daarnaast horen we dan rekening met de taalprofielen die de squallen op dat stuit hebben. En dat wisselt per squallen. Maar we gaan ook in op de ambities, dus ook op de provinciale ambities, hoe ze daar werken naar 2030. En hoe reageer ze dan? Eigenlijk, want u zei net van, tenminste zo begreep ik het doet er eigenlijk niet toe, want het is een wettelijke verplichting. Dus ze zullen wel moeten, hè? Dus zin of niet is niet meer aan de orde. Maar toch, als u zegt van nou, wat u nu doet is mooi, een mooie start, maar u bent er nog niet, want de ambitie is 2030 profiel A. Hoe wordt er dan gereageerd? Wisselend. Aan de ene kant binnen besturen die al een heel eind op wij binnen of die een heel soort Friestalige squallen hebben. Dus die hebben vaak al iets in hun beleid daarover of voor hun is het makkelijker om daarom te voldoen. Dit snoer is natuurlijk ook besturen die zeggen van nou, wij vinden die ambitie wel heel hoog van de provincie. En het is net passend bij onze populatie. En wat zegt u dan? Nou, wij sluiten aan bij de bestuursafspraak die er leidt. Hè. Die is makkelijk tussen Riek en bestuur, Riek en provincie. En dat is die provinciale ambitie. En daar sluiten wij bij aan. En squallen en besturen hadden de tier tot 2030 om daar rond te voldoen. Ja, dus weer eigenlijk weer opnieuw van niet willen is gewoon niet meer aan de orde. Ze moeten nu leveren, die schoolbesturen en daarmee ook de scholen. Tegelijkertijd, er wordt natuurlijk best veel van het onderwijs gevraagd. Daar gaat natuurlijk ook heel vaak de publieke discussie over. Wat zijn nou de meest voorkomende vragen in de praktijk van scholen als het gaat om Fries? Waar worstelen ze mee? Ze worstelen bijvoorbeeld mee dat de populatie net Friestalig is, dus dat het hun meer moeite kost. En waar speelt dat met name? In de steden. Zoals in Leeuwarden. Of Haas of Snits.
in steden. Maar ik bijvoorbeeld dat het voor sommige leraren moeilijk is om Fries te jan. Omdat ze zelf net Friestalig binnen. Ja. Dus ja, dat zijn dilemma's die er wel binnen. Dat zijn wel grote dilemma's, hè, mevrouw Poepjes? Ja, wees, dat zijn grote dilemma's. En ik wil daar ik net lichtvaardig over spreken. Want het onderwijs is geweldig geregeld in Nederland. En we vertrouwen ons bijen om hele expertisevolle, dat is geen goed woord, maar meestal daar. Ja. En dat gaat hartstikke goed. Alleen dit is wel iets wat dan lastig is. En als bestuurder zie ik 2 dingen in de basis. Ik zei, het is net vrijblijvend, het is het moet helle worden. Waarom moet het helle worden? Omdat provinciale steden het zijn. Hè? En zo werkt het in een democratie. Maar in de uitvoering daarvan wil ik heel redelijk, maar ik toegankelijk wijzen. Dus als zo'n squalle er net aan tak komt, omdat er bijvoorbeeld een onderwijzer is die net Fries spreekt, die zich er net vertrouwd in voelt, dan wil ik heel graag dat wij dat, misschien te jaren maar de inspectie, of de mensen van Zeden en AVOK jaren en een werkmethode ontwikkelen dat zo'n persoon zich wel vertrouwd voelt. Want er binnen heel veel mogelijkheden digitaal om Fries op een mooie, robuuste manier te leren. En laten we wel wijzen, als er Engels jong wordt ontbijt op school, dan ben ik net al een native speaker in het Engels. Nee. Ik ook van het steenkolen Engels. We denken dat we goed Engels spreken, maar dat valt ik wel wat te zien. En daar reist hij dan ik mooi. En ik snap dat er op school, hier en daar op middelbare school, ik oren zaken binnen, zoals de loverboy-problematiek of zoen-eten, sportcoaches. En komt er alle boppen op. Dat maat ik, Fries maat ik, maar dat ken ik zo mooi wijzen. Dus liet ik on u weten wat jou nodig had om het Fries op een mooie, robuuste manier dat elke ene wat on het jan te kennen. En het is krek als mij de coronamaatregels, denk ik dan. Het werkt alleen nog maar echt goed, omdat als we het alle jaar willen. Dus als we machinaal willen dat we oralmeter van elkaar oud. Maar dat is misschien dus ook wel het probleem. Dat daar die discussie over gaat. Hè? Van willen we het wel allemaal? Ja. Dat zullen we straks ook zien in het filmpje met mensen vanuit de praktijk. Ja. Waar daar ook de vraag bij wordt gesteld van moeten we het wel willen? Ja, en ik denk wel dat we het wel willen. En maar dat ik onbekend iets is. Geen ieder site willen we wel Engels hebben. Geen ieder site willen we wel rekening hebben. En ik weet wel dat er rondom het Fries ik wel eens wat een uitsluitend sfeerke hinget. En dat had ik wel eens mijn Friesen zelf uit te staan. Die heel veroordelend wijze kind dat je net gay Fries spreekt. Ik denk dat ik wel eens verhoren moet. Maar Fries is een mooie toevoeging voor de ontwikkeling van jouw baan. En de methodes daaromheen, als ik die vergelijkje met hoe ik zelf Fries in het onderwijs kreeg en heb de basiskwallen. Nou, het is echt safvolle mooi, want die wien deerlijk saai. Ja, ik herinner me inderdaad ook nog. Ja, we zijn natuurlijk al wat ouder, maar... Daar zit ik vast een keer mensen te beledigen hier, maar echt. En dan zie ik heel geen volslijn pro-Friesktalige omjouwing. En ik weet nog dat ik dacht, oh nou, zou helles te willen wel uit het Fries. Is net meer onder orde. Kortom, de school moet echt presteren op het Friesk. Omdat het wettelijk zo geregeld is en omdat het nevens us goed is voor de toekomst van het Friesk. Maar we laten jou daar net alleen in. En wij staan iepen als bestuur van kritische blikken naar u staan. Van jou kind dat nou wel willen, maar zo werkt het in de praktijk net. Nou, en daar moeten we toe hebben. En dat gaan we oplossen, machinaal. Nou kijk, deze oproep is volgens mij luid en duidelijk. Mensen kunnen nu al via de chatknop vragen stellen, met suggesties komen. En blijf het ook vooral doen, want u zegt, ik sta daar helemaal open voor. Ja, het is een tweerichtingsverkeer. Het is net alleen nog een bestuur of een politiek die zegt, Jo matte, want Jo matte wel, maar wij helpen daar echt in. Ja, moeten en geholpen worden. En de onderwijsinspectie speelt daarbij dus een rol. Hè? Dus u vertelde al 2 jaar geleden een onderzoek gedaan naar de staat van Fries op de scholen. Dat gaat u herhalen over 10 jaar? Nee, in 2024 toch het volgende thema-onderzoek. Oké, dus dan zijn we zo halverwege. En het volgende komt dan in 2030. Ja, dus dat is eigenlijk goed afgestemd. Ja. Dus we weten over 5 jaar of we halverwege die ambities zijn, welke groei. En stel nou dat het niet lukt. Hebben jullie dan als onderwijsinspectie ook nog drukmiddelen? Als wij nou merken dat besturen zich net houden onder wet, dus eigenlijk geen doelstellingen, je beleid haar op het Fries, dan spreken wij de bestuurende wel op aan en wij kunnen ook een herstelopdracht jan. Dus dat betekent dat een bestuur zich dan op een bepaald tijdstip onus verantwoordje maakt om het te herstellen. Om te herstellen, dus om alsnog Fries de plek te geven die het verdient. Klopt. Ja,
Dus in die zin hebben jullie best veel macht en invloed. Ja, straks kun je het stellen. Uiteindelijk is het van u natuurlijk bedoeld, tuurlijk. Wij moeten dus de willen horen, maar we willen echt stimuleren. Dus die rol als inspectie hebben we echt zeker. Ja, de stimulerende rol van de inspectie van de provincie. Nou, je zou zeggen, dan moet het toch lukken. Kijk, wat nu natuurlijk opvalt in dit gesprek is eigenlijk bijna een soort negatieve insteek. Hè? Fries, verplicht, moet, wat zit allemaal tegen. Maar het is natuurlijk ook gewoon een prachtige taal, hè? Het is een prachtige Fries. taal. Ja. En van wat mezelf... betekent Fries voor u? Nou, het is een hele handige taal. In de zin van, ik ben volgens Friestalig opvoeden. Mijn Hollands kwam pas op de basisschool of op Jutterbaddersplak. En mijn televisie en al dat soort dingen. Is ook wel goed gekomen volgens mij. Maar het is een taal wat zich heel erg op het snijvlak van culturen bevindt. In de zin van, als je een beetje oerhelje naar het Duitse... Nou, dan kun je maar Duitse heel volle. Naar het noorden daar. Nou, mijn borreltje op en wat goeie wil kun ik nog Noors praten. De Engelsen is heel easy peasy, is dat. Nou, Frans, dat wordt hem even net, maar daar moet je wel voor onder studie. Maar het is een taal die in verbinding steert met heel veel dion van... En toegang geeft dus tot, heel makkelijk toegang geeft tot andere talen. Ja, wist. Nou, iemand die heel erg bezig is met taal, met poëzie, met Frieske poëzie, is Niek de Vries. En hij is dichter van Friesland. Dag Niek, welkom. Hi, we horen je. Ik heb begrepen dat je ook voor het voortgezet onderwijs een programma hebt waarin je aandacht besteedt aan het Fries. Wat doe je daar precies? Ja, ik ben correct vorige week begonnen met mijn schoolprogramma. En dat zal het komende lesje zal dat herinneren. En ik ben vorige week begonnen in Wolvergeer. En het eindigt dus aan het eind van de simmer, zeg maar. Of nee, aan het begin van de simmer van 2021. En het is een tweetalig programma. Ja? Fries en Nederlands. En ik maak je daarbij een putte gebruik van filmpjes en muziek. En op die manier kan ik makkelijk tweetalig werkje, omdat ik daarbij dus ondertitels broek. Dus over 2 weken ben ik drachten en dan is het helemaal Friesk, zeg maar. En ik belang dus in Wolvergeer en dat is de Stellingwerven, dus daar wie de verhouding krijgt we doos. Ja, want daar wordt Stellingwerfs gesproken, hè, in plaats van Fries. Hey, en wat merk je nou aan de leerlingen? Waren ze blij met je komst? Ja, ik ben hartstikke blij, want het ging hartstikke goed en ze waren hartstikke geïnteresseerd. En ik beziek je vooral de belevingsgraad van de band op te zieken. Toch een prettig te vertellen over mijn eigen middelbare kwaliteit op het Lauwerscollege in Boetenpost. Ik heb wel het idee dat dat ook kan. Dat is mooi. Dus, En binnenkomt, bedoel je eigenlijk mee de liefde voor de taal? Want Fries en Engels, is dat wat je belangrijkste doel is? Ik begin gewoon bij het persoonlijke. Dus ik wil gaan vooral stellen dat literatuur en poëzie, dat het eigenlijk gaat, net over vreemde mensen of zo, maar gewoon eigenlijk over jezelf. Hoe mensen in dezelfde dorpen en steden met dezelfde vragen, problemen en verwachtings. Dus dat is mijn insteek. En daar sluit eigenlijk het Fries echt heel wat bij aan, want dat is eigenlijk je eigen leefverhaal eigenlijk. Ja. Nou ja, en over eigen leefwereld gesproken. Je gaat een gedicht voordragen. Ik ben niet voor niks dichter van Friesland. We gaan naar je luisteren. Ja, ik wil nog even nemen. Mijn gedichten komen heel vaak via uit een soort gevoel van ongenoegen, zeg maar. Daar begint vaak een gedicht. En dat ongenoegen wie het eigenlijk al wel op de middelbare school. En dit is een beetje tastspitst op die situatie. Dit is eigenlijk het eerste gedicht dat ik maak als dichter van Friesland. Maar dan tastspitst op de middelbare school. Nou, we zijn benieuwd. Ja. Begin heet het. Dit is hoe het begint. Du komt thuis en blijft staan bij het onrecht. Het is oeralven. Het huis is kalm. Maar du bist het net. Wat in klasgenoot raap. Aan het eind van de jong. Dat wie altijd praat. Du zeist er wat van. Maar de oren die joegen haar gelijk. Het zint hij net.
Het wint die in de holle om. Mensen binnen zo wis, ze mij zo graag praten. De loekst een kast hiepen en rikst omheeg. Gelukkig is er wat te eten. Maar de poeder krookie is samen leeg. En opnieuw frest hij zelf op. Doe staps te bed. Jest het vertrouwde snorkje vier erop. Maar dat helpt niet. De stem in een holle meel terug. Doe ziekest om wudden, om waarom te slaan. Maar een helder verhaal wil het net worden. Doe best de eenling die is die eerder ekkel wiest. Een groep is prachtig. Als er wat een leidje valt. Hoe graag praat net oer u's en wie. Maar in sympathie van de underdog is geen tafel. Doe best het om mezelf. Als het zin zit. Doe lijst thuis. Maar vol gevoelens die het net thuis komen willen. Doe eerst het waaien. En dan in één, dan stapst eruit. Zonder dat er erg in hierst, best al wat kalmer. Mensen binnen zo wis. Doe maar er even om gniezen. En dan zit hij wat in het zin. Een riegel. Een peer wudden. Het is genoeg. Het kriegt het al vorm. Als dat vangen kerst, bist dan hier lijn. Doe rikst van zieden en pakst van dat nachtkastje een pennen. Dat is hoe het begint. Prachtig. Dank u wel. Dank je, dichter van Friesland. Ja, de theorie is gewillig en de praktijk soms weer barstiger. In het volgende filmpje horen we 3 ervaringsdeskundigen als het gaat om Fries in het onderwijs. Goed, we hebben het net uitgebreid gehad over de ambitie als het gaat om Fries in het onderwijs. En we gaan nu eens kijken naar de praktijk. Hoe wordt op Friese scholen aangekeken tegen Fries? En daarom hebben wij 3 heren uitgenodigd. Tegenover mij zit Aantje Soepboer en hij werkt bij CEDIN. Naast hem Reitse Jonkman, docent Fries bij het Bogerman College in Sneek. Bogerman, ja. En Riek Schoenmaker, bestuurder OSG Zevenwolde. Welkom heren. We gaan het dus hebben over de praktijk van het Fries op school. Reitse Jonkman, lopen leerlingen nou warm voor het vak Fries? In de eerste klas alle jaren, want daar is een verplichte vak. Dus daar hebben alle leerlingen die het van VMBO onto mijn gymnasium. Ja, dus daar moeten ze. Maar ik vroeg, lopen ze er warm voor? Sommigen wel en oren weer net. Dus dat hangt een beetje van de achtergrond ook. Komen ze van het platteland, van boetensnits, maar dan is vinden ze het een aardig vak. Uitsnits, dan ging het echt wat ze op het basisonderwijs krijgen. Dus het is heel verschillend. Dus het is hartstikke gewoon vak. Het is bijna een gewoon vak, ja, want daar zijn die verschillen natuurlijk ook. En bij u op school, hoe wordt daar tegen Fries aangekeken? Nou, dat sluit een beetje aan bij de vorige gesprekken. Dat varieert erg. Ja. Dat heeft erg te maken met de achtergrond van leerlingen. Het heeft met de plek in Friesland te maken, denk ik. Het heeft met de spraak, met de taal te maken die ze van oorsprong spreken. Of daar een Friese oriëntatie op zit of niet. Dus dat kun je niet zo 1, 2, 3 beantwoorden. Dat verschilt echt van leerling tot leerling en van plaats tot plaats. Ja, nou is het een verplichting. Hè? U moet het vak Fries aanbieden op school. Wat vindt u daar zelf van? Ja, dat is een moeilijke vraag. Kijk, ik vind dat regio's in dit land trots moeten zijn op hun eigen taal, hun cultuur, hun achtergrond, hun tradities. Dat creëert, vind ik, ook geen onderscheid, maar dat verrijkt het palet. Ja. Dus ik heb zelf ooit een column gehad op de regionale radio in het dialect. Ja. Dus daar ben ik een warm voorstander van. Ik heb wat moeite met een aantal randvoorwaarden. Dat is de verplichting ook voor mensen die er niets mee hebben. Mm-hmm. Dat is de verplichting ook voor, ongeacht het niveau wat leerlingen hebben, dat maakt ook wat uit.
Want kinderen... De ene leerling is taliger dan de andere. Dus Ja. die hebben soms al moeite met de talen die we in de rest van het land aanbieden. En er nog één bij is voor sommige kinderen echt een belasting. Ja. Dus dan zegt u, richt je vooral op de vakken die verder gegeven worden. Ja, nou nee, ik vind dat die aandacht voor het Fries vind ik heel belangrijk. Ja. Dat hoort bij deze provincie. Voor het grootste deel bij de provincie, niet de hele provincie. Maar zoals ik zei, ik heb wat moeite met de verplichting, met de randvoorwaarden, met de wijze waarop het georganiseerd is. Dat vind ik een lastig. Ja, en het is ook een lastige, hè? Want het blijkt vaak toch ingewikkeld om te voldoen aan de wettelijke vereisten als het gaat om het Fries. Hè? Aantje Soepoer, u komt op vele scholen. Merkt u ook dat dat ingewikkeld is om daaraan te voldoen voor scholen? Nou, je merkt dat het ingewikkeld gemaakt wordt. Hè? En het is... Ik denk, want ik de vorige gesprekken dan ik dingen zezen over het Fries en dat het dan voor elke nier verplicht is, dat het best wel dreig is. Nou, ik denk dat we dan ook iets essentieels voorbij gaan. En dat is namelijk dat het Fries uw taal is. En dat het in feite, wat mij onbelangrijk, de eerste taal wijzen, die het we leren moeten op scholen. En dat er dan wel oortaal misschien ben, waar je inderdaad wat minder aandacht om besteden kan. En dat ben ik denk dat maar het landelijk misschien nog maar zo hebben. Waarom zo'n je bijgelijks net Fries doen in steeds van Frans? En Fries als een volwaardige, moderne, vreemde taal. Oké. En dan denk ik, als we in Beheiningen denken, en als schoolbesturen in Beheiningen denken, dan wordt het een hele lastige opgave. Maar dat we misschien al niet kansen denken, want dat leidt een ambitie van de provincie. Dat we misschien al niet kansen denken van hoe kunnen we dat Fries toch een plak Jan en ook onder leerlingen schillen dat het een volwaardige taal is, dat het er volwaardig bij het. En net een of er onhengsel is wat moeilijk is, wat ze kiezen moet of net kiezen kunnen. Nou, ze kunnen er niet voor kiezen, hè? Het eerste leerjaar van het voortgezet onderwijs daar is een verplicht vak, toch? Daar is het in principe, in theorie, op papier een verplicht vak. Ja, in principe, in theorie. Ik kom echt wel op school met dat verplichte karakter wel heel vrij aan wordt. Ja, dus u voelt zich een beetje een lonely wolf als het gaat om het pleidooi om Fries juist echt verplicht en misschien nog wel op te waarderen. Nou, er ben ik gelukkig wel meer die dat vinden. Maar ik vind wel dat we daar machinaal net aan moeten. En dat de ambitie van de provincie richting 2030 een heel serieus karakter aan mij. Waarvan iedereen denkt van jongens, het is nou serieus. We willen hier echt wat mee. We willen het Fries echt op de kaart zetten. En dan moet het Fries, die moet uit een aantal hoekjes waaien. En een van het hoekje waar het Fries uitwaait, dat is het conservatief agrarische hoekje wat het altijd in zit. Van uw spaken, wie Fries ken. We komen van de klaai, dus we praten wat Fries. Het moet een volwaardige taal worden die er kansen had in het verdere leven. We moeten het heel serieus nemen. Ja, geef het naar u. Is het een aansprekend verhaal? Nee, helemaal niet zelfs. Ik ben niet zo van de verplichtingen. Nee. Nogmaals, ik vind de ambitie van de provincie, daar sta ik volledig achter. Vind ik een hele goede ambitie. Het zou eeuwig zonde zijn als die taal op een gegeven moment niet meer gesproken wordt. Dat moeten we uit alle macht voorkomen. Maar kijk, het belang van Duits in het oosten van Nederland is heel groot. Ja. Vanwege de ligging. Toch moet je dat daar niet verplicht stellen. Als je kinderen verplicht tot dingen, dan moet je zo weinig mogelijk doen. Want maar daarmee... het Nederlands is ook verplicht bij je op school, toch? Ja, dat klopt. Maar er wonen hier in deze provincie ook heel veel niet-Friestaligen. Ja, dus u zegt van, ik vind het eigenlijk niet goed dat je voor kinderen die niet Friestalig opgroeien, dat je het vak Fries verplicht stelt. Dat klopt. Ik vind dat je het moet stimuleren. En ik vind ook dat je daar heel veel moeite voor moet doen. En dat doen we ook. Maar om voor niet-Friestalige kinderen, ik geef een voorbeeld. Voor Weststellingwerf en Ooststellingwerf gelden andere regels. Ja, daar is uitzondering gemaakt. Ja, er zitten natuurlijk heel veel kinderen wel uit die regio op scholen die wel onder de taalverplichting vallen. En ik vind in dit land, er is al zoveel verplicht en we zouden daar toch wat U houdt gewoon niet zo erg van verplichtingen, begrijp ik. Maar net elke keer hoeft hetzelfde te kennen. Hè? De ambitie van de provincie, die had het over het aanbod van de squallen. Zeker. En die had dus net over wat elke leerling kennen moet. Klopt. Dus dat er een bepaald aanbod is, daarmee verplicht ze jou net in een stellingwerf, die dan op een Friestaal of op een squallen zit binnen het Frieske taalgebied vallen, verplicht het die leerling net om aan het einde van de tweede of derde klas heel heeg te scoren op Fries. Maar die verplicht het wel de squallen om een zo stevig mogelijk aanbod richting A-profiel te zetten. Dat is duidelijk. Ik ga nog even naar Rijtse Jonkman. Want het pleidooi, eigenlijk het opwaarderen van het Fries. De andere kant van gaat nou niet verplichten voor kinderen voor wie dat minder voor de hand liggend lijkt. Waar staat u in die discussie? Mijn achtergrond is van een taalsocioloog. En dan denk ik dus in termen van macht.
De Nederlandstalige groep is de dominante groep. Ja. En die hoegt dan bepaalde dingen net. De minderheidspartij die maai dingen. Nou, zo stiert het net in de wet omschreven. Dan worden gelijk ze ruchten, jong. Verder dikste van alle oude kranten het juist er een heel aardig stukje in een te gast kreun. En zei er van, nou, we hebben het beste voor, maar het Frieske, alles met goed. Maar wij moeten dan ook eens even troppakken. En troppakken is, ik gelijk ze ruchten ik in de praktijk brengen. Dus net voor de ene partij vrijbloeiendheid en voor de andere partij verplicht. Nee. Het is Maar dan kijkt u vanuit het perspectief eigenlijk van taal als cultureel erfgoed, hè? Ja, om dat te behouden. Ja, en ik heb het idee dat u vanuit een ander perspectief praat, namelijk het perspectief van het opgroeiende kind dat zich later in de samenleving moet redden. En als u vanuit dat perspectief kijkt, of is dat niet een goed onderscheid? Dat is correct misschien wel een pleit voor wat Soeboer je naar voren te brengt. En dat die taal is van us en van us, dat is dus inclusief van iedereen hier in Friesland. Ja, dat is dus nog maar de vraag. Dat ben we wel ingestapt. Nee, dat zijn we niet met elkaar eens. Want Nou. ik vind dat niemand mij kan verplichten om Fries te spreken. Ik versta het, 100%, Ja. 98%. Maar ik kan het heel goed volgen. Maar ik ga mij nooit eraan wagen om het ook te spreken. Nee. Omdat ik vind, het hoort niet bij mij, het past niet bij mij. En we zijn het snel eens over de wettelijke bepalingen. En daar gaan we aan voldoen. In 2030 zullen we ervoor zorgen dat het allemaal geregeld wordt. Ken jij dat, hè? Maar 2030. Ja. 2030 is eigenlijk Dat is wel maar- het dat is perspectief. Schoonmaker, ken je Maar het wel de- maar maar Ja, ik ga er even af, want we gaan zo afronden. De vraag was, wat vindt u ervan? Ja, dat En was dat inderdaad is, mijn ik vraag. vind iets anders dan wat Ja. er nu op dit moment de verplichting is. En daar heb ik kanttekeningen bij. Dat Ja. was mijn antwoord op de vraag. Ja, dat is heel duidelijk. En het is ook heel duidelijk dat u het niet eens bent. En dat hoeft ook niet, want ik denk dat dit gesprek ook weer spiegelt hoe er in de provincie gedacht wordt. En dat er een grote provinciale ambitie is. Dat hebben we net de gedeputeerde ook weer horen verwoorden. U zegt wat verplicht is verplicht, daar hou ik me aan. En ik zou eigenlijk wel die discussie weer opnieuw willen voeren van of je het als verplichting moet opleggen. Terwijl jullie beiden veel meer pleiten voor het nog sterker maken van het vak. Vanuit ook ja. de cultureel en als verplichting, achtergrond. ook al is het een verplichting dan, ik denk dat er een heel groot field leidt, waarin docenten, Fries, adviseuren, schoolbesturen elkaar vinden kunnen. En waarin het verplichte karakter net de boventoon viert. Natuurlijk zijn er wettelijke verplichtingen, maar ik denk dat dat er een oonbod is voor elke school om richting de ambitie van 2030 echt het beste in haarzelf naar boven te halen. Dat is een heel mooi slotpleidooi voor het vak Fries. Het spijt me heren, 10 minuten is heel kort, maar we gaan nog verder praten met de kijkers naar het webinar. Dank voor uw inbreng. Graag gedaan. Bedankt. Uitgeest. Ja, want het woord is nu ook aan u. Wat is nodig om het Fries op school de plek te geven die het verdient? We kijken even naar een animatie. Alle scholen in Friesland hebben een taalplan Friesk profiel kregen. Dat houdt aan of de scholen op dat stuit alle kerndoelen voor het Friesk voldoende aanbiedt. Een A-profiel is een voldoende aanbod. Scholen met een lager profiel maakt het afwerkje op een A-profiel. Bij het verbeteren van het aanbod Friesk kunnen scholen type krijgen van verschillende instellingen. Elke 4 uur wordt het taalprofiel van een school op een nij vastgesteld. De scholen moet dan een verbetering terugmaken hebben. Op die wijze bieden alle scholen op zijn lijst in 2030 alle kerndoelen Friesk voldoende aan. Zo hebben de leerlingen tarret op libjen en werkjen in Friesland. Ja, de gedeputeerde zei het ook net. We willen wel helpen. We stellen iets verplicht, maar we stellen wel ook iets tegenover. We zijn heel benieuwd wat u nodig heeft om Fries de plek te geven die het verdient op uw school. En dat gaan we op de volgende manier doen. Als u allemaal uw mobiele telefoon te hand neemt en gaat naar de website www.menti.com. Als u daar bent aanbeland, moet u een code invoeren. En die code die staat ook op uw beeldscherm. Maar ik zal hem voorlezen. Dat is 6351786. En als u die code heeft ingevoerd, dan krijgt u, als het goed is, de volgende stelling te zien. Gedeputeerde Poepjes, mag ik u vragen de stelling even voor te lezen? Ja, Wis. Wat is nevens jou nodig om het Friesk een beter plak te jan op jouw squallen?
Dat is de vraag. En dan kunt u kiezen uit een aantal antwoorden en u mag 2 antwoorden geven. Dus we zijn nu heel erg benieuwd of het gaat lukken dat u allemaal op deze site terechtkomt. Er is altijd sprake van een vertraging. Rechtsonder het poppetje dat u ziet, daar komen, als het goed is, zometeen aantallen bij. En dan verschijnt er een staafdiagram. U merkt, ik ben het aan het volpraten. Er zijn 5 keuzemogelijkheden. Financiële middelen, materiaal, begeleiding, nascholing of verbinding met andere vakken. We hebben nu 4 mensen al die hun antwoord gegeven hebben. 6. En we zien de staafdiagrammen steeds van grootte wisselen. 6. Spannend is dit, hè? Het is Crack Songfestival. Het is, ik denk eigenlijk bijna aan de verkiezingen. De verkiezingen, dat is met dezelfde staafdiagrammen. Er wordt flink gestemd. 32, 34, 41, 46. Nou, alles is nedig, Jericho. Ja, 68. Nou, u kunt nog rustig doorstemmen. Ik denk dat het aardig is om straks dat overzicht te hebben. Dan neem ik even met u beiden de uitslagen door. Want verbinding met andere vakken, dat lijkt eigenlijk wel het antwoord wat de meeste stemmen heeft gekregen. Dus het gaat eigenlijk over het geïntegreerd Fries aanbieden. Ja, en nogmaals, ik ben geen pedagoog of een didacticus. Dus ik ken je volle mij. Het komt mij als verschrikkelijk plausibel oor dat je bijvoorbeeld geschiedenis in het Fries krijgt. Geschiedenis kan er maar libjen gaan. Misschien moet je eens even een bloeddorstige Noorman ha. Ja. Ik weet dat heer Soeboer dat heel goed kennen zoeken. Maar ik bijvoorbeeld iertrijkskunde of biologie om mijn pad. Dat het dus libjen gaat en dat het dus uit dat vacuüm, dat kunstmatige vacuüm, dat het misschien nou wat is, helle wordt. En zelfs daar zal ik onderwijsmethodes van nedig wijzen. Maar ik ken het mijn eigen squaltijd nog wel herinneren. Ik heb op het Bogerman zitten, niet snit. Dat nogal wat vakken, en ik wie hier van de Bern van Boeten, die uit Makkum kwam. Dus de wel aardig Frieszinnige Bern. Wij kregen ik vaak skiertnis en zelfs nog wel Duits voor een pad in het Fries. Omdat die docenten, die wie een Friestalig van hunzelf. En dan is het zo kunstmatig om Nederlands met elkaar te spreken. Terwijl je de naamvallen ook wel in het Duits uitgelegd kunt krijgen. En dat werkt het best goed. Tenminste, bij mij wel. Maar ik ben het maar schoenmaker ekkies. Net elke hier is talig. Hè? En daar moet er wel... Er zijn mensen bij die vinden Nederlands al, en dat zeg ik met het grootste respect, echt moeilijk om dat goed onder de knibbel te krijgen. Sterker nog, er komen nog steeds kinderen uit onderwijs die laaggeletterd zijn. Ik bedoel, dus dat is op zichzelf wel een behoorlijke uitdaging, ook hier in de provincie. Maar ik wil even aan de onderwijsinspectie. Herkent u dat? Dat er eigenlijk behoefte is aan een verbinding van Fries met andere vakken? Dat herken ik wel. Ja. Dus just ook maar de squallen die het al wat heger in het profiel zitten, dat die daar volle meer naar ziekje. Hè? En wat de deputaire krijgt, zei ik, dus orenvakken in het Fries Jan. Dus net alleen nog maar het vak Fries skiën, maar integreren met de orenvakken. Ja, dus dan heb je niet alleen een vakdocent Fries nodig, maar dan heb je eigenlijk nodig dat ook Friestalige docenten die geschiedenis, aardrijkskunde of biologie of wat dan ook geven. Dat is dan wel een noodzakelijkheid, anders heb je dat niet. In het basisonderwijs is natuurlijk 1 of 2 leerkrachten. Maar ik heb het nu over het voortgezet onderwijs. Ja. Want daar heeft u het ook over, toch? Als u het heeft over geschiedenis en aardrijkskunde. Maar ik denk dat op de basisscholen dat plak vinden. En ik denk dat vooral het onderwijsveld zelfs heel goed inschatten kan wat handig is daarin. Maar je laat een hele mooie kans om het uit een vacuüm te halen waar het misschien nou is en ik onnedig is. En misschien dat er nog ik wel eens wat als toch leerlingen als saai zien wordt. Nou vul ik in, eerlijk is eerlijk, of lastig. Of wat bijvoorbeeld als mijn tante zei, maar we komen er net ontdaan. Dan komt ze er dus wel ontdaan. En ik ken hier wel wat mooi. Maar dat houdt dus ik in dat wij maar de AVOEK en CEDIN en de squalbesturen om tafel matten van altijd aan zeel.
Hoe dan? Wat is dan nodig? En dan net death by PowerPoint en spreadsheets, maar dan moeten we echt het oer... Echt in de praktijk. Ja. En dat is dan wel bijzonder, want aan nascholing is weinig behoefte. Ja, blijkbaar. Ja, want dat is namelijk ook wel een opvallende uitkomst, hè, als je dat ziet. Hoe zouden die uitkomst moeten interpreteren? Wat denkt u? Nou, misschien dat er toch genoeg leraren binnen die het Fries dan toch beheersen. Of dat ze denken van, ja, de noodzaak leidt meer op begeleiding en op materiaal. Dus bijvoorbeeld op basisschool een spoor 8 invieren, dat ze daar echt de begeleiding bij krijgen. Ja, want begeleiding, daar is behoefte aan inderdaad in materiaal en natuurlijk aan geld, hè? Ja, wist. Ja, geld is natuurlijk, hè, dat zei u aan het begin van dit webinar ook al, dat altijd de vraag is. Ja, er is verschrikkelijk volle yield beschikbaar bij de provincie Friesland en het besteedje we ook aan Friesk in het onderwijs. En dat mat ik. Maar als jou deze ambities hebt, ja, dan tijd is yield, inzet van mensen is yield, dan mat dat erbij. Maar dit soort info en het rapport dat uitkomen is, hier aan het begin van het webinar sprutsen we daardoor, kennen wij daar wat mee. En voor jou dat ik misschien heel politiek word hier nou in, maar de discussie met de drie heren is wie ik verschrikkelijk politiek en ging ik over identiteitspolitiek voor een groot pad. Ik zie de heren minder vier van een korouw dan ze wel eens tochten, hier ik het idee. Dit tijdrek met corona, maar ik had je zeggen hoe het bijvoorbeeld in de politiek rondgaat in Amerika vannacht, maar die twee banden die elkaar aan het uitschelden. Ja, dat was niet een mooi gezien. Mensen zijn heel erg gevoelig van, mag ik er wezen? Wat is mijn identiteit? Word ik wel sjoen? Word ik net uitsluiten? En het Friesk is een kans, maar ik een potentiële bedreiging daarin. Want als wij nationaal nu opstellen dat het Friesk alleen nog maar voor de Jip-Friezen is die gay Friesk spreken en daar elkaar heel goed op onvallen, dan wordt het hem hier net. Maar als het Friesk net sjoen worden kan, dus als je als een hele gere voortzetten wist omdat het Fries spreekt, of als een achterlijk persoon, dan komen we er ik net. Dus eigenlijk zegt u van beide kanten, vraag ik gewoon wat begrip naar elkaar. En het is belangrijk dat ook de diepvriezen respect tonen voor mensen die wat minder talig zijn en misschien wat minder goed zich uitdrukken. Ja, maar respect bedoel ik net te zeggen van alles maar geen litten. Want je moet er wel een norm heen houden. Maar het is vaak de toon die de muziek maakt en meestal we sjoen worden. Schoenmakers zei ik ben net verplicht om Fries te spreken. Nou, waar zou je nou verplicht om Fries te spreken? Het gaat erom dat je het begrijpen, dat je er vertrouwd mee vielen. En zoals Soepboer ik zei, het gaat hier over wat biedt de squallen aan. Net wat moet een leerling presteren. En dat is een wichtig verschil. En als er een positieve taalhouding bijvoorbeeld bij bepaalde mensen uitkomt, ik hoop dat er meer uitkomt bij leerlingen. En net dat als hij in Fries spreekt, dat er dan direct ruzie in de tent is. Maar dan stinkt van, ja, ik kan niet verstaan. En ik praat Nederlands en doof Fries. En zo geven we maar elkaar om. Dan hebben we toch een prachtig mooie manier. Tenslotte zijn we een tweetalige provincie. Hè? Ik spreek hier ook Nederlands. Dit gaat toch goed, zo? Ja, dat gaat helemaal goed. Dat gaat helemaal prima. Ik wil nog even terugkomen. Dat is eigenlijk een onderwerp wat we nog niet aan de orde hebben gehad. Het verschil tussen het primair en het voortgezet onderwijs. In het voortgezet onderwijs is Fries verplicht in het eerste leerjaar, hè? Ja. Ziet u nou grote verschillen in de aandacht die scholen besteden aan het Fries tussen het primair en het voortgezet onderwijs? Ja, ik ben inspecteur in het primair onderwijs, maar we hadden themaonderzoek natuurlijk die in het primair en voortgezet onderwijs. Ja. Daar concluderen we wel in dat het voortgezet onderwijs op het punt van bijvoorbeeld een docent Fries wel kwetsbaarder is, omdat het een lietsvak is. Is er vaak maar één docent die het jank in. En als hij ziek is? Ja, wat dan? Ja. Dus wordt dat een oornaam, toch een orendocent, kind dat. Dus het is wel in het voortgezet een kwetsbaar vak. Het is een kwetsbaar vak, dat herkent u ook? Ja, dat herken ik. Maar ik muziek je echt altijd de optimistische kant. Ja, dat is altijd mooi. Daar lezen dus ik weer kansen. In de zin van verbinden het maar orenvakken. De methodes moeten misschien wat toeker inzetten worden. Wij als professie moeten misschien wat oost. Want ik snap heel goed dat de ene leerling door net is. Een VVO-leerling is een famke op een VVO-niveau is heel anders als een jongen op een MBO-niveau. Ik bedoel, er zit hormonaal al een groot verschil tussen. Dus ja, en op een VWO heb je natuurlijk al zoveel andere talen ook. Hè? Dus daar zit een concurrentie tussen de verschillende talen die je moet leren. Maar ik denk dat daar ik hele goede kansen lezen en dat we dus
daar nou machinaal een werkje matte ik. Ik heb er alle vertrouwen in dat we dat maar de onderwijsinspectie dwang kunnen. Maar ik maar de kwant zelf. Ik wil graag dat de professie onsprutsen wordt op ik gedrag van wat wij dwang matten. En wat laten we daar nog even, want u zegt dat een paar keer hè, Ja. in dit webinar, van wij willen eigenlijk als provincie de helpende hand uitsteken. Wat kunt u precies betekenen? Nou, als je naar die diagrammen sjuggen, de onderwijsmethodes bijvoorbeeld, als die net goed genoeg inrichten binnen op een docent die net primair Friestalig is, maar het vak wel jammert, dan matten wij te gerne maar de AVOEK, CEDIN en orenexperts zorg je dat er een methode luidt die dat wel doet. Dus dat als je een leraar binnen, ik als ben jou net primair Friestalig, dat je op een goede manier Fries kan kennen. Ja, dus eigenlijk zegt u van de onderwijsmethode die is ook onlangs vernieuwd. Die moet ook door een niet-Friestalige docent aangeboden kunnen worden. Als dat het probleem wijzen zo op een squallen, en we zitten dus nu in een Fabio te spreken, dan moeten we ervoor zorgen dat dat mogelijk is. Oké, dus melden aan de provincie als dat nu niet lukt. En dan gaat u in gesprek met de uitgever om die methode nog verder aan te passen. Dus dat is 1. Wat kunt u nog meer bieden? Als er bijvoorbeeld zijn, hij is wel het voorbeeld van mijn tante is, dus we komen er net ontdaan. Dat is dan echt maar u vertelt me waarom komt er net ontdaan? Is het omdat het, en ik weet wel, corona is misschien al even net een representatief tiertrek, maar omdat het vanwege druk op orenvakken is, of omdat de methode gewoon te volle taalreringstiert kost het, lid dat dus ik weten, zodat wij daarop, en dan ben ik net didacticus genoeg om dat dan te bedenken, maar om dat aan te passen. En als er bijvoorbeeld hield nodig is, of er moet een extra docent influwen worden. Ja. Ik denk dat geld is altijd nodig, hè? Dan mag volgens mij wel. Ja. Is er nog een potje voor schoolbesturen? Wij hebben als professie hier een pot voor. Die wordt oren hier kun je daar oorspraak op maken zien. Maar dus geen maar uw ambtenaren en geen maar de mensen van de onderwijsstelling concreet in oorlis wat je hem nedig aan een keer wij zien van keer wij daar een potje bij lezen. Dus echt maatwerk ingeleverd worden. En ik pak hem op als bestuurder om dit te gerre op te pakken in de zin van dat er nog meer yield uw kant op komt. Ja, want dat is uw ambitie. U zorgt dat er gewoon nog meer geld beschikbaar komt vanuit het Rijk. Ja. En u sluist dat dan door naar de schoolbestuur die erom vragen en die waarschijnlijk een goed plan moeten hebben om er voor een aanmerking te komen. Ja, en yield en dat soort zaken, dat is één kant van het verhaal. Maar het stiert en valt natuurlijk maar hoe pakken de docenten het op de werkvloer met de band zelf. Ja. En ik heb daar diep respect voor, want nou ja, als ik alleen nog al op 2 ben, een middenpassie met binkel geer. Lid steen als je dat de hele dag moet je zich nog scrollen leren. Ja, het is een prachtig vak. En we mogen dankbaar zijn dat zoveel mensen dat willen uitoefenen. Ik weet net hoe, maar blijkbaar werkt het. En ik vind het heel knap. Maar het hoeft ik net altijd fun te wijzen. Het hoeft ik net altijd vrij blauwend te wijzen. Want Fries mat. Ons bloot het net bestaan. En dat mat net. Maar in dat matten, daar zit zo volle moois ik. En dat wil ik heel graag heel toek uitzetten naar alle verschillende types kwam oppakken. En dat is denk ik de essentie van wat Soepboer zei. Het gaat je door het aanbod. Wat een band kennen matten zoeken, dat kist net uitwingen. Want elk band is ik uniek. Maar dat je in elk geval als jou waarom op jouw squaltijd, dat je denkt, nou, we hebben echt leuk onderwijs en goed onderwijs in het Frieskant. Ik ken daar wel wat mee. Misschien is je die eigen Friesker beter van worden. Als die tijd wordt eens een keer goed omzest. Maar of je bent compleet net Friestalig van diezelf, dan stinkt van, nou, kind leuk wel verstaan. En als er een peteer is, dat is net zoals, mag het ook in het Nederlands. Maar dat we zo'n peteer hebben, zodat we het nou hebben, dat gaat stikken goed. Ik heb goed Fries gehad vroeger. Nou, dat bedoel ik. Al heel lang geleden. Ja. Goed, nou volgens mij is de oproep luid en duidelijk. Hè? Fries moet. En Fries is, ook al is het verplicht, ook leuk. En het is zinvol om als school te zorgen voor een goed aanbod, waar kinderen ook plezier in hebben. En als u geld nodig heeft, natuurlijk met een goed plan, naar de provincie. Als u vindt dat de methode onvoldoende aansluit bij uw competenties, naar de provincie. Kortom, laat de provincie weten wat u nodig heeft. Er is een mailadres, dat verschijnt straks in beeld, maar het is het mailadres taalplanfriesk@friesland.frl. Ja, we zijn alweer aan het eind gekomen van dit webinar. De conclusies heb ik zo net kort verwoord, maar u kunt nog napraten. We hebben
3 Zoom-rooms. Ja, een Zoom-room, dat is ook weer een contaminatie van een chatroom en zoomen. Dus een Zoom-room met 3 thema's. De ene is meertalig Friesland, Friesk als vak en de Frieske cultuur. Dat zijn de 3 keuzes. U kunt kiezen voor één van deze 3 door op uw site één van de 3 buttons aan te klikken. Dan verschijnt u in een aparte chatroom en kunt u met elkaar in gesprek. De ondersteunende organisaties in Friesland, CEDIN, AVOEK, etc., die nemen deel aan deze chatrooms. Bedankt en succes met Friesk op Squallen. Dag.